Leef Maastrichtenaren, het Nuits wordt steeds beter en ik heb begrepen, de president van de Maastrichter Vastelavond heeft dus gevraagd om even hem op te zoeken, want hij gaat er eens annonceren. Bij ieder tekstje zit een schoen in molie, het schiet mutsen, maskers, sprukken en zo meer. Alles maakt nog pils en frieten ruiken, voor Frits en mij is dat theatertje. Want als ze samen in de kist duiken, dan willen ze op de neus weer schouwelen. Haha, zeker. President, vertel. Ja, we stonden niet zo met de klasjeneren. Nee, het was een bankelijk jaar. Het waren 2 bankelijke jaren. Maar we hebben immer toegezegd, dit jaar, als het mogelijk is, dan gewoon voor de vuur. We blijven ons prepareren op dat wat kan. Wat veer stond in dienst van het volk. Het hoogste woord is onder ceremoniemeester van de Tempeliers, George van Zijl. Leef vastelavond vierend volk van Maastricht. Je hebt hel geroepen en het kabinet heeft inmiddels gesproken. Hij op de flanken van het Fort Sint-Pieter wordt juist de laatste strijd geleverd. De Tempeliers hebben daarom verordeneerd dat in Maastricht in dit jaar 2011 op een Nuits een staatsprins zal worden uitgeroepen. We zullen u nog annonceren hoe en wanneer dat bankelijk moment zal passeren. Ook voor de machtsoverdracht hebben we eens geprepareerd, zodat zijn hooglustigheid 3 dagen zal kunnen regeren over ons schoon oude stad. In de traditie zien we de Maastrichter Gers het Gere Zuid. Maastricht, zo moet het blijven. Maastricht, zo zal het zien. Zeg Sjoa, laat het huren hoe ze goed op is.